Waar elke keer benauwd voor wie is weer het worden. Er is een uitbraak van de besmettelijke Britse variant in Friesland. In alle gevallen had 2 bewoners van het verzorgingstehuis Het Zuiderhuis in Sruisterveen de variant oproen. In totaal binnen 44 bewoners en 40 medewerkers besmet met het coronavirus. En de GGD denkt dat van die groep meerdere mensen de Britse mutatie hebben. Het is in die zin net verrassend, want we wisten dat de Britse variant een keer komen zou. Maar ja, schrikbarend is het altijd als een hele besmettelijke variant in een verpleeghuis het zien komt. Dus wij zijn blij dat we weten dat het die waarschijnlijk is. Hè. Dat sequencen, dat kost even tijd. En dat komt eruit met een steekproef van de RIVM. En we maken dus op kleermaatje dat we zo volle mogelijk die opruk van dit Britse variant vertragen moeten. Totdat iedereen goed gevaccineerd is. En hoe kunnen we dat dan? Ja, we zetten wat extra maatregels in. En dan moet je even denken aan bijvoorbeeld de beziekersregeling. Hoezeer dat we dat net willen, de beziekersregeling toch inperken. Misschien wel over de hele provincie. De zorgbestuurders die had er gaan en ik, Buma, de veiligheidsregio, de GGD, wij staan daar alweer achter. We moeten het waan wat nodig is. De schrik zit er bot in bij het personeel en de bewoners van het Zuiderhuis. Maar net alleen nog dat verpleeghuis in Sruisterveen. Ook de impact op alle verzorgingshuizen in Friesland is nou groot. Net voor niks weer de jood een spoedlist van hoe gaan we jood van jood al met de beziekers om in die verzorgingshuizen. Nou, in het slimste geval is er mogelijk in bezitten meer mogelijk. En er wordt natuurlijk wat Margrethe Graaf niet correct zijn had van ja, misschien moeten we wel iedereen preventief testen. Nou, ook de burgemeester van Achterkaspelen die zei van jongens, we moeten er extra goed om denken. Houd die maatregels in acht, want wat hier gebeurt is schokkend. En ik praat er verder over met Nuyens van de kwadrantgroep. U bent erg geschrokken. Ja, we zijn erg geschrokken. We hadden afgelopen maandag al 20 besmettingen in deze locatie. Gisteren is dat aantal besmette cliënten gestegen naar 45, meer dan een verdubbeling. Ja, het betekent dat de helft van onze cliënten op dit moment ziek zijn, besmet door corona. Een bijna even groot aantal medewerkers besmet door corona. En het vervelende is, uitermate vervelende, is dat bij een test is gebleken, steekproef, dat het in ieder geval om 2 cliënten gaat die besmet zijn met de Britse variant. Hoe groot is de kans dat al die andere mensen, personeel, maar ook bewoners, ook met dit variant zijn besmet? Gelet op de verhalen die wij horen dat dit virus, deze Britse variant, razendsnel om zich heen slaat, is bij ons wel het vermoeden, ik kan niet zeggen dat het anders is, vermoeden dat het ook bij al deze gevallen gaat, vermoedelijk om de Britse variant. En dat betekent, wat doet u nu in Zuiderveen? Nou ja, we hebben de locatie al op slot gedaan, nu voor bezoek, tijdelijk, zolang de corona daar rondwaart. Alle medewerkers van ons die werken volledig met beschermende maatregelen, dus een spatbril op, neuskap voor, schort aan, handschoenen om. We zetten medewerkers in die gezond zijn op gezonde cliënten. En medewerkers die gezond zijn, die zetten we aan de andere kant op alleen maar de besmette cliënten. Dus we voorkomen de kruisbestuiving. Maar ja, er vindt nu ook bron- en contactonderzoek plaats. Om ook de mensen met wie contact is geweest te waarschuwen, mogelijk te testen. En er wordt ook nu besloten in het Zuiderhuis om te testen. Alle cliënten, alle medewerkers worden getest. Ja. U hebt vandaag spoedoverleg gehad, ook met collega's van andere verpleeghuizen. Ja, de kans is groot dat de mensen die graag hun familie wil bezoeken, dat misschien wel niet meer kunnen. Nou, het zal niet zo zijn dat wij in Friesland overgaan tot een algemeen bezoekverbod in de verpleeg- en de verzorgingshuizen. Wat wel erg belangrijk is dat we weten dat via bezoek het virus binnengebracht kan worden. En dat betekent dat we vandaag hebben afgesproken dat elke zorgaanbieder in overleg gaat met zijn cliëntenraad om te kijken of het mogelijk is om het bezoek aan de locaties te verminderen. Blijft de komende dagen spannend, hè? Het blijft heel spannend. We moeten ook, denk ik, opschalen. Want wij testen nu weliswaar veel. Maar naar mijn orde moeten we veel frequenter gaan testen. We moeten preventief gaan testen. Je kunt vandaag getest worden en de uitslag is negatief. En u kunt morgen het virus bij zich dragen. Dus wij zullen ook gedwongen worden, nu, om met dit snelle virus meer mensen vaker te testen.